Shonantur, bon tardi, we pika tana Mauritshuis, die kon, op zo'n manier we Santa Mira riba is scherm, 5 voor 12 is nog geen 12 uur. Dus de boekie die Joyce Kuidama, en de onbeers Aki, Joyce de Basi Soedeboet, over die boekie naar Mauritshuis, Den Haag. Dus toen mijn nota, um mês aqui é também 30, então de modo que eu irei e também dar uma speech over de subuki, então de com elas kibi subuki. Dus toma nota. Sim, essa aqui também da subuki, Joyce Kuidama, então e também explica over die subuki, de com elas que die subuki, que mensagem é tem para nós, tem e buki aqui, zal ta yeng shonan, então vos não no pokere, Betty Brat, tambite awe. Hoe is het mogelijk? Pero zal dat chock vol. Bonita ruimte daar. Netjes singaya. Ding de todo aqui dentro. Nós estamos guardando Joyce 30 para nós começar. Nós não schiet. Sombra. Bes é da 30. Boa noite, Tancherita, Ula Paulina, conta pai. Contento de entender de Bosnan. Dus, tem hopi ende, awe, incredible. Dus, wow. É só que te basta conhecer. Caninfa e Sênia. Cainfa. Più rato. So, ainda Joyce 30. Essa aqui tá. Cainfa conta-nos de onde você conhece Joyce, até como Joyce está como pessoa. No, em primeiro lugar, me começa com Joyce está como pessoa amigável, social. Assim não se conhece outro e depois também dor que nos ano passado nós estudamos a ir ao bem e eu fabricada dus de mês nós temos que conectar com outro então mais lá de vida assim opdracht que tempo é da atividade também in de homber dus die homber para homber então atividade para in de homber sim mas é sem fácil mas duas de 5 anos passados. De corrida de homber? Sim, para motivar, para se crescer de vida, para adaptar na competição, para correr muito. Tudo isso na Joyce assim. Ok. Yeah. Ok. Interessante. Joyce não está jaui. Ok. Opi jaieira. Sim, então de mesa é buque que ainda a jornada está presente aui. Ok. Que dependendo de show. Well. No skit. Nós tem outro cara conheci. Bem. Essa aqui nós tem Giovanni Jones. É Giovanni que dia que ela atende de Happy Cave. Ela quer dar corda o nome de dia já, ué. Happy Cave te bira dia mais leuk. Giovanni, di como tá aqui na presente? Bom, eu conheci Joyce no Jawak de hopi ano passado. Maneira que a gente fica bebendo agora de homem para homem, coach naquela dona, diferente coisas naquela batata, dus, toda hora que tem coisa lá evitamos, dus, eu hope tem uma maneira trouxe, ela perde a água do tempo, então, de repente ela vai me via lá e não me vê, então eu tomo contato com ela, de como tem algo para me ver, então, trabalho permitir, toma loro. O Giovanni como rende homem, com Joyce está como pessoa. Joyce como pessoa, então, ainda com energia, depois uma próxima, então, isso busca aqui.
Ok, dan presenta in su programma di Homer per Homer. Sì, sì, dopo io devo andare una motivazione per seguire in vita, tanto per dopo soprattutto soltero o un tata con un mese con attenzione siete questi. E base non è base per non chiedere arriva a livello comunicare con l'altro. Obi bontà proprio mira con tingetata di tun, a un dia we mira nan back, nan dat in position obi bon, kun dat bisa okay. Nan pak toch lokal het tip ko Joyce doen. Ok, nice. Ato awo bakwe tata, o como Homer pa hende mui of senhora. Que hablo a bisa? Também tá bom, pessoal. Ele vai mandar aqui a muito de gostei Correto. tanto não tem potasse mais que outro, anche por botar lembra de certo de nós sexto não, também depois na outro, e sai depois moe, sai depois homem, para um dia coisa não assim, um dia tem moe para auto chofer, tem moe tá assim outra coisa não pode não tá assim mecânico ou plaga. Dus nós temos que observar que o mundo cambia, o mundo drai, então nós temos que dar outro valor para o medicina. Correcto, seguro. Giovanni, mas você danke De nada, this. Damarita, sucesso no Succes. programa. Ok, danke. Sim, danke. Nós temos também Fanny Hoy. Fanny, buon tardi, nós temos live agora de Pica Pica. Ok, buon tardi, prende. Fanny tá MC ao tarde a apresentação de Joyce Subuki. Fanny, de una ou conhece Joyce? Die una mi conosce Joyce. Nou, Joyce conosce me di projecto man ito binutini. Want hij met een dagvoorzitter, maar zo chic hè. Zo MC de internet, hij met een dagvoorzitter. En toen zie je Joyce met een paar dagvoorzitter aan. Ok. Sim, mi sta andando con Isa. Ah, well. Sta andando a pari gente e ti viene un dia bonita, non sono orgoglioso. Sì, non loro sauna. sono sali. Sicuro. Orgoglioso, non si sauna che ti scrivi buchi che durano più tempo. Che menti, a me ti pare che non voltros, che a me un onore. Sì, Da para aquí. corretto. E ti pare snel di mujer, de come sa. Pero último de la pregunta, Fanny, ori para nos gente di hobby talento? Eu sei nanti mais que o hopi talento. Sana no sa. Sana no sa, che mi dico che scrivo proprio storia come sta facendo. Eso, thank you, sì. Shona, mi te la gavo stansera conosci una persona. Shona, kijk wie hebben we in huis. Ja, kijk. Patti, welkom. Dankjewel. In de Pika Pika Talkshow. Ja. Patti, van waar ken jij Joyce? Ik moet heel eerlijk zeggen dat Joyce heeft mij benaderd om hier vandaag te zijn. Omdat ze heel veel raakvlakken met mij zag. Ja? En ik heb inmiddels stiekem het boek gelezen. Oh. En nog niet helemaal. Maar ik zie wel dat er heel veel raakvlakken zijn. En het is een boek geworden vol met levenslessen. En een mooie verhaal van haar. Ja, empowerment en het never give up verhaal. Eigenlijk wat ik ook altijd probeer uit te stralen naar mensen. Ja. En als je één iemand ermee kan inspireren, dan heb je al gewonnen. Oké. En mij heeft ze gewonnen in elk geval. Maar dus Patti, je raadt iedereen aan om die boek aan te schaffen? Ik raad iedereen aan om dit boek te gaan lezen, omdat iemand die zoveel heeft meegemaakt als Joyce, en dat is heel veel, die kan hier wat van meenemen. Oké. Het is nooit te laat om opnieuw te beginnen. Het kan nooit zo donker worden of het wordt weer licht. Het zijn allemaal, het klinkt als clichés, maar als je het verhaal erbij leest, dan snap je dat alle clichés waarheid zijn. Voor mij een genoegen dat ik mocht persoonlijk kennis maken met dit boek. Heel fijn, dank u. Fijne dag, hè? Dank u wel. Dankjewel. Zie je naam, wanneer we Santa Mira, yeng die hende tiki denang, die hobby hende, minopor, bisabo minopor drai el camera sorry mi te perde mi angolo pero ting bastante gente que denang who
conoce Joyce y nan abini patei presente pa escucha Joyce awe tardi. Minta be pur pa tudo steng, so minta mira movision e banda ainda na mi bak quem mas mi pohanya e mi wam tebe bus com gente de public shona. Mas é difícil mesmo para mim arranjar gente bem de lá de câmara. Alô, boa tarde. Boa tarde, Shonan. Boa tarde. Nós estamos na Mauritius de na guarda Jopidana Pidama has a put over die Subuki. En daarbij papi genoeg over die Subuki. 5 voor 12 is nog geen 12 uur. Agora que mas passa trabalho para minha ainda de público, só três de minha de câmera, pero mas é show basta grande. Que me di largo computador. Meneer, como é seu nome lá? A mim, meu nome é Sherwin Stroh. Me conheci como Sica Joyce Chimp. Me conheci Joyce Hopi Aya. Me conheci Joyce em Antillianos Arubança Berat. Nós estamos fazer atividade para nós Yunnan, Curaçao, Rubiano, San Martín, desde Antillas, maneira Antillas estava a tempo. Então, e na minha conheci Joyce estava fazendo empowerment. Dus vele tempo me conheci Joyce, dus basta em passar 2005, 2004, me conheci Joyce. Ok, então vamos começar a ler esse e-book ou não, eu não comecei a ler só, mas toch me dá mais great para mim. Aí é gevoel que tem gevoel great, como me dá assim na trots de Joyce, que liga zo ver, so me conheci Joyce, que sou muito naam fica. Dus para mim, eigenlijk me dá e depois de é importante para mim vai ler. Isso, que ben trainer de voice panning. Sim, seguro. Patente Joyce Papia over die Subuki, die kon ela vai escrever Subuki. Ja, is precies. Então, zeker, Cosco, ja, nós maken bem op Cosco Joyce junto, dus de great ook, nós aqui tem junto, mas nós sabemos dura a luta. Ok, seguro. Não me pisa, mas eu danke, então danke por durf de vir de lá de câmera. Tuurlijk, kan niet die problema. Ok? Bom, danke. Danke. Eu não miro um cara novo, um cara conhecido, não novo, conhecido, me deve eu me pode lograr vincular. Vamos rápido. Shona mi era 13 Glenn ¿cómo se llama? Elber, pero ela era llega con su rollator, que me lo me vini con él más después del programa, pasó más a señal, tu programa, dame começar agora aqui. Dus, queda pendiente, não esquece.
spontaan. Oké. Akinana, nosti untamita. Etamita kita full swing bezig. Achter de schermen. Judando Joyce Guidama. Punktennummer? Mijn naam is Milangela Roosendaal. Roosendaal. King the Joyce. Wow. Joyce, 1 million woman. De Oké. palabra bisa. Oké, die komt. Die komt pas op het echte ongenemoe, maar die nog steeds genemoe het 1000 poten. Die het echt ongenaam. Dames en heren, goedemiddag. Nou goed, de opkomst is natuurlijk massaal. En de vraag is, als misschien de heren willen gaan staan, zodat de dames kunnen zitten, want die zijn met hoge hakken en zo. Dus als er heren zijn die wat achterin willen gaan staan en laten de dames met de hoge hakken lekker gaan zitten, zou dat heel mooi zijn, zodat we kunnen gaan beginnen. Nou, het is een geweldige opkomst natuurlijk, hè? Maar we hebben niet genoeg stoelen. Ja? Oh, kijk, dan gaat de eerste heer, die gaat er al. Die volgende volgt. Kijk eens, gentleman. Yes. Atami back. Wordt het tirando spanning. Wanneer we op deze tiende aborei. Salta yen con nothing lugar. Dus, na pidi, el caballero sinanta sina amable. Di lanta. Anto, e damas nang riba hilchi alto por cinta. Aan beginnen. Zo. Thank you, Jesus. Hallelujah. You are who you are. Yesterday, today, and forevermore. What you say is what you do. You never fail, you never change. You are faithful till the end. Faithful God, I worship you. I worship you. You're too faithful to fail. You're too faithful to disappoint me. Goed bezig. You've proven yourself in my life, and I've come to realize you're too faithful to fail me. You're too faithful to fail me. Oh Jesus, you're too faithful to disappoint me. You've proven yourself in my life, and I've come to realize you're too faithful to fail me.
Lord, you never fail. You never change, God. Faithful God, I worship you. I worship you. Welkom iedereen. Jullie maken mij verlegen. Jullie maken mij verlegen. Jullie weten, mijn hobby is praten, maar nu geef ik het woord aan Vanny Hoy, onze dagvoorzitter van vandaag. Vanny, Masha Danki, welkom. Dames en heren, applaus voor Joyce. Goedemiddag allemaal, Bombini, dames en heren, familie, gasten, sprekers. Mijn naam is Fanny Hoy en het is voor mij een eer om deze dag te voorzitten, wat Joyce ook net al zei. Ik was vanmiddag al heel erg zenuwachtig wat dat betreft. En nu dat ik Joyce de knuffel heb gegeven, is alles weer gewoon verdwenen. Welkom bij de boekpresentatie. Als het goed is, heeft u allemaal een programmaboekje. 5 voor 12 is nog geen 12 uur. In het programmaboekje kunt u een beetje de dag ook volgen wat er vanmiddag allemaal gaat gebeuren. Joyce heeft een prachtig programma opgesteld die ik vandaag mag gaan begeleiden. Een vriendelijke mededeling, telefoons op stil of uit. Als je gebruik wilt maken van het toilet, staat dus hier links op de gang. We zijn een beetje wat later begonnen, dus ik ga gelijk aan de slag. Aan mij de eer om namens Joyce een voordracht te doen voor haar moeder. Trouwens, er liggen ook tissues op de stoelen. Hè? Mocht het een beetje emotioneel worden, je hebt in ieder geval de tissues van Joyce erbij gekregen. Opgedragen aan mijn moeder. Lieve mama, ik wil je iets vertellen wat ik mijn hele leven al voel, maar misschien nooit zo duidelijk heb uitgesproken. Je hebt voor mij gekozen, nog voordat iemand wist dat ik bestond. Vanaf het moment dat jij besefte dat ik in jou groeide, wist jij al dat ik er moest zijn. Dat ik mijn plaats in deze wereld had. Dat ik niet weggeschopt of weggewuifd mocht worden. Terwijl anderen in die moeilijke tijd tegen je zeiden dat jij mij moest laten gaan, dat het leven anders gepland stond, koos jij niet voor angst of voor wat mensen van je verlangden, maar voor liefde, voor moed, voor je eigen kracht en vooral voor mij. Je zag dat in mij een taak lag, een missie, een kracht die jij verder wilde dragen. Je zag dat ik een kind zou zijn dat de patronen van pijn, armoede, schaamte en stilzwijgen zou doorbreken. Dat ik diegene zou worden die bepaalde lijnen in onze familie anders zou maken. Die een nieuwe ruimte zou openen voor de generaties na mij. Jij zag mijn ziel, nog voor ik zelf begreep dat ik ooit een ziel zou worden die anderen zou dienen. Mama, je hebt me altijd gezien. Niet mijn diploma's, mijn werk, mijn doorzettingsvermogen of mijn vrijgevigheid. Je herkende mijn essentie. Je zag iets in me wat niet met woorden te beschrijven is. En juist bij het schrijven van dit boek werd het me pijnlijk. Dat ik mijn hele leven een soort honger naar erkenning heb gevoeld. Een zoeken naar gezien worden, naar bevestigd worden. Maar nu, op dit punt in mijn leven, besef ik dat ik die erkenning altijd al kreeg. Van jou, door jouw liefde, door jouw blik en door de voorouders die via jou naar mij kijken. Je bent er altijd voor mij geweest en dat blijf je. Je hebt mij onderwijs gegeven dat je zelf nooit kreeg. Je gaf me papier, pen, richting, structuur, mogelijkheden. Je gaf me vermogen om schoonheid te zien in de kleinste dingen. Je gaf me visie, je gaf me het vermogen om verder te kijken en daar waar mijn voeten stonden,
En je leerde mij zacht te zijn, zonder mezelf te verliezen. Mama, je hebt mij geleerd dat God bestaat. Door jouw manier van leven. Jij leerde mij dat er een hogere macht is die deuren opent die niemand kan sluiten. Die zaken rechtzet voor mensen onmogelijk lijken. Je leerde me te geloven in God, maar ook in mezelf. Omdat jij wist dat ik geloof. Zonder zelfvertrouwen een halve kracht is. Je leerde me visualiseren en affirmeren. Lang voordat wij die woorden kenden. Jij gaf me spiritualiteit aan tafel. In de slaapkamer. In het dagelijks leven. Zonder ritueel. Zonder naam. Maar met waarde. En dan is er natuurlijk altijd jouw beroemde zin. Als je voor een kwartje bent geboren, kun je gulden worden. Die zin heeft me gevormd. Omdat je me daarmee leerde dat onze afkomst nooit onze toekomst bepaalt. Dat er altijd groei mogelijk is. Dat er altijd een volgende trap is om te beklimmen. Maar er is nog één zin, mama, die je hele wezen samenvat. Die jouw visie op waardigheid, toekomst en vooruitgang vertaalt in een beeld dat ik nooit zal vergeten. Mijn kinderen, ga niet buiten naar de toilet. Ik begreep nu dat die zin niets te maken had met toiletten. Maar alles met waardigheid, met vooruitgang en het verlangen je kinderen een beter leven te geven dan je hebt gehad. Dat ene zinnetje is de rode draad door jouw leven. Zelfs nu je 80 bent en je geheugen soms aarzelend zoeken naar gisteren. In mijn zwaarste tijden was jij het die mij droeg. Niet alleen emotioneel, maar ook financieel. Zonder ooit één keer te klagen. Jij bent degene die zodra ik de woorden hallo mama uitspreekt, meteen hoort hoe ik me voel. Jij kent mijn stiltes, mijn moeheid, mijn spanning. Jij leest mij zonder dat iets te hoeven zeggen. Ik wil, nu je geheugen happert, nog meer genieten van wat er wel is en dat is veel. Onze gesprekken, onze lach, onze humor, onze stilte, onze dans. Mama, ik wil de tijd die we nog samen hebben zoveel mogelijk beleven. Want jouw liefde maakt heel, tilt mij op en geeft mij rust. Zoals Mark Anthony zingt. Tu amor me hace bien. Jouw liefde is mijn rijkdom. En mama, ik wil je vandaag een belofte doen. Een belofte diep uit mijn kern komt. Ik beloof dat ik de stok die jij me hebt gegeven verder zal dragen. En dat ik hem zal doorgeven aan mijn kinderen. Zodat 5 voor 12 nooit 12 uur wordt voor onze generaties. Want het is jouw visie, jouw kracht, jouw erfgoed. En dat erfgoed zal niet bij mij stoppen. Mama, jij bent mijn begin, mijn fundament, mijn kompas, mijn hart, mijn thuis. Ik hou van je. Voor altijd, in elke tijd, in elke ruimte, in elke adem. Jouw dochter Joyce. Nou Joyce, ik hoop dat ik het goed heb gedaan. Dankjewel dat ik die mocht voordragen aan je moeder. We gaan gelijk verder, dames en heren. Als het goed is, wat ik net zei, heeft ook een programmaboekje. We gaan gelijk beginnen met een dans. Die heet Congratulations. Ik wil naar voren roepen Quincy en Zenaira Ignacia. Congratulations, I have a message for you. God sent me to you. I have a message for you. God sent me to you. Listen, them tell you, say you can never be the one. But God
say, make I tell you, say now you in June, in 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, or less than, you will hear, congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you, and you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. Congratulations. Say what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that. I've seen that God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, nobody. Who can change His mind around me? Through many years, in many ways, I have seen His faithfulness ever and ever. Yeah. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, He has done it for me, and I have come back with a new song to sing. My God is good. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Congratulations. Dank u wel, het danspaar in Klassen, die Nederlands, congratulations. We hebben een aantal sprekers vanavond. En de eerste spreker die ik naar voren wil roepen, is de dochter van Joyce, Naïm Kuyala. Test 1, 2, 3, test. Hoort iedereen mij? Yes. Oké. Ik moet heel eerlijk zeggen, ik vind het best spannend om vandaag voor jullie te spreken. En om nog iets eerlijker te zijn, ik wist vandaag eigenlijk niet zo goed wat ik moest vertellen. Op een boekpresentatie, ik ben zelf totaal niet van de boeken. Ik hou niet van lezen. Het laatste boek dat ik had gelezen was Act Like a Lady, But Think Like a Man. Van Steve Harvey, na het zien van zijn film. Yes. En er is dus in het boek waarbij Steve Harvey dames of vrouwen in categorieën zet. En een van die categorieën is: she don't need a man, she is the man. En iedereen die mijn moeder kent, weet dat toen ik dat las, dat ik meteen aan haar moest denken. En dat was niet per se omdat mijn moeder altijd heel erg ondernemend is geweest. Altijd CEO, entrepreneur, lady boss eigenlijk. En het is ook niet per se omdat mijn moeder altijd met ballen rijdt en waarschijnlijk beter kan inparkeren dan de meeste mannen hier in de zaal. Voor alle mannen die lachen, ook jullie. En ook niet per se omdat als mijn moeder gaat salsa dansen met een man, mijn moeder de leiding neemt. Nee, ik moest aan mijn moeder denken, omdat er een moment in ons leven kwam dat mijn moeder niet alleen moest functioneren als moeder, maar ook als vader. En hoewel ik er zelf diep in geloof dat het voor elk kind het beste is om beide ouders in hun huishouden te hebben, heeft mijn moeder er altijd voor gezorgd dat wij niks tekort kwamen. Ook niet op momenten dat ik eigenlijk een vader in mijn leven nodig had. Momenten toen ik naar school ging en ik gepest werd, stond mijn moeder als een pitbull achter mij en geloof me, de kinderen en hun ouders hebben het geweten. Of momenten toen ik ging studeren, en ik mijn project tot het laatste moment heb uitgesteld, ging mijn moeder met mij naar de nachtshop in de avond, zodat ik de volgende ochtend een 10 kon halen. Naar school brengen, naar sport brengen, hobby's, alles heeft ze gedaan. Toen ik 18 werd en ik
mijn eerste vriendje kreeg, zorgde mijn moeder ervoor dat hij mij naar zijn huis bracht en controleren of alles wel goed zit. En op mijn 23e, toen ik uitging in Amsterdam met mijn vriendinnen en iets te diep in de glaasje had gekeken, kwam mijn moeder me helemaal in Amsterdam halen, 3, 4 uur 's nachts, zonder te zeuren, zonder te klagen, stond ze voor me klaar. En ik weet dat nu, op mijn 26e, ook al maak ik er niet altijd meer gebruik van, dat ik haar nog elke dag mag bellen en ze elke dag nog voor me klaar staat. Dus vandaag, mama, vandaag wil ik je bedanken. For acting like a lady, but think like a man. Dankjewel. Dankjewel, Marleen Quidama. Nou, dames en heren, schrijfster van het boek Joyce Quidama. Ze heeft natuurlijk al jaren gewerkt aan dit boek. En vandaag is het eindelijk zover dat zij dus het boek aan het publiek mag presenteren. Ik wil naar voren roepen. The lady herself, mevrouw Joyce Quidama. Nou, als je me kent, weet je dat ik goed functioneer onder druk. Dus vanochtend om 5:30 dacht ik, wat ga ik zeggen? En ik heb niet geoefend, want de laatste tijd is het zo dat des te fouten je maakt, des te onperfect je bent, des je bent. En dat wil ik zijn vandaag. Goedemiddag iedereen. Ik wil beginnen met iedereen te bedanken die vandaag in de zaal aanwezig is. Want, of je het weet of niet, jij hebt meegeholpen aan dit boek schrijven. Misschien keek je ooit naar mij en je dacht, wauw, wat een sterke vrouw. Misschien dacht je, ja hoor, ze redt het wel. Misschien dacht je, ik wou dat ik die vrouw was. Maar misschien dacht je, oh wat zielig. Misschien dacht je, nee joh, die komt nooit meer omhoog. Misschien dacht je, is ze er nog, Joyce Quidama? Terwijl je niet wist wat die vrouw werkelijk meemaakte. Een vrouw die als klein meisje altijd juf wilde worden, maar niet durfde uit te spreken dat ze juf wilde worden. Een vrouw die moeilijke tijden met haar moeder heeft meegemaakt, omdat door de ziekte alcohol de vader stond om hun dood te schieten. Een vrouw die al vroeg besloot, net zoals haar moeder, bij mij gaat het stoppen. Een vrouw die hoogtepunten kende, luxe, mooie dinners, deftige feesten, van amuselepels, mooie lange hakken, lekkere lucht. Een leven waarvan mensen dachten, zij heeft het gemaakt. Maar ook die vrouw. Een vrouw die diepe dalen heeft gekend. Een vrouw die haar auto, die ze ooit cash had gekocht, hè Boris, moest verkopen zodat haar kinderen konden eten. Een vrouw die geld leende aan zoveel mensen. Maar op een gegeven moment
zelf moest lenen om te overleven. Een vrouw die soms dacht, dit is het einde, maar ontdekte dat er nog een diepere bodem is daar beneden. Een vrouw die zichzelf langzaam verloor. Een vrouw die mensen vervreemd, zich isoleerde, verdween achter haar glimlach. Een vrouw die ondanks alles bleef geloven. Maar wat is geloof? Geloof is het zien en het al voelen dat je daar bent. Terwijl je midden in een diepe dal zit of staat. Geloof is het zien wat anderen nog niet kunnen zien. Een vrouw die bleef visualiseren. Een vrouw die affirmaties, gebed gebruikte, terwijl haar werkelijkheid soms tegenovergestelde liet zien. Een vrouw die mensen recht in haar gezicht of stiekem achter haar rug hoorde lachen toen ze zei, ik ga een boek schrijven. En dat boek, al 10 jaar geleden zeg ik, en dat boek heet 5 voor 12, 's nog geen 12 uur. Een vrouw die door diepe dalen en door depressiviteit de 100 kilo bijna bereikte. Ik wilde een foto laten zien, maar ik heb het niet laten zien. Een vrouw die in de spiegel keek en dacht, hoe dan? Die op een dag besloot, nee, alles begint bij mij. Een vrouw die 10 kilometer per dag ging lopen en een foto stuurde voor anderen om te zeggen 10 kilometer, 13 kilometer, 15 kilometer. Om niet alleen kilo's kwijt te raken, maar ook pijn. Een vrouw die langzaam weer begon op te klimmen. Een vrouw die door een faillissement gegijzeld werd door vergissing. Jullie mogen het boek lezen. Dan. Een vrouw die een vechtscheiding van meer dan 10 jaar heeft overleefd. Een vrouw die ondanks alles het geloof in mensen bleef houden. En dat is niet makkelijk hoor. Een vrouw die besefte dat God geen religie is, maar een kracht die overeind houdt wanneer niemand meer ziet hoe hard je vecht. Een vrouw die opnieuw van zichzelf leerde houden. Een vrouw die zichzelf beloofde, nooit meer, nooit, en ik beloof voor jullie, nooit meer raak ik mezelf kwijt. Nooit meer ga ik terug naar die plek. En zoals Mark Anthony zingt in Flor Pallida, zelf een verwelkte bloem kan opnieuw leren bloeien. En vandaag staat die vrouw hier. Niet perfect, niet zonder littekens, maar wel hier. En geloof me, dit boek is nog maar het begin.
cosas. Nació el amor que ya se había perdido. Y con la luz del sol se fue la sombra. Y con la sombra la distancia y el olvido. Me fui poniendo un poquito de amor. La fui brillando en mi alma. Y en el invierno le daba calor para que no se dañara. De aquella flor y el dueño soy yo, y he prometido cuidarla para que siempre esté cerca de mí, para que nunca se vaya. Estoy brindando cariño, un poquito de amor. Y en el invierno lleno mi jardín de color. Ay, cuando la vi me enamoré y me la llevé. ¡Claro, María! Puerto Rico. ¡Ataca, Sergio! Dankjewel, Salsa Addiction. Even een applaus. Salsa Addiction voor deze mooie dans van Mark Anthony Flor Pálida. En voor degenen die Flor Pálida niet kennen, zoek het even op YouTube. En dan zal je wel begrijpen waarom Joyce deze liedje heeft gekozen. We gaan gelijk verder. Ik wil de volgende spreker naar voren roepen. Boris Dumfries. Goedemiddag, Bontardi. Ik ben erg blij dat na jouw speech er gedanst werd, want het was heel emotioneel. Ik ben bijzonder trots dat ik hier mag staan vandaag. Trots omdat uit het verhaal dat je net verteld hebt, heb ik van heel veel onderdelen daarvan van heel dichtbij meegemaakt. Ik ken de kinderen ook vrij goed in die zin. En het zijn 2 kinderen waar je echt heel erg trots op mag zijn. Los van het feit dat ze heel trots zijn op hun moeder, mag jij ook heel trots zijn op Shair en Naïm. Ik zei het is een bijzondere eer voor mij om hier vanmiddag te staan, omdat ik Joyce van heel wat jaren terug ken, vanaf de beginperiode. Ik heb Joyce ruim zo'n 30 jaar geleden, 28 volgens mij, ontmoet tijdens een congres van het FNV. En ik stond daar met een aantal mensen en op een gegeven moment stapte een jonge vrouw op mij af, die zich aan mij voorstelde. En Joyce Kudama. En vertelde dat zij een bedrijf was gestart, Ethica. Nou, voordat ik kon vragen of Ethica een afkorting was, een acroniem, begon ze uit zichzelf te vertellen wat het inhield en wat haar doelen waren en of ik haar wilde steunen. Ik zei, natuurlijk wil ik je steunen. Zeg maar waarmee je, wat je nodig hebt en we gaan met elkaar aan de slag. Nou, dat doen we eigenlijk tot op de dag van vandaag. De laatste jaren in vele mindere mate. Joyce en ik vanuit Ethica hebben heel veel projecten ontwikkeld, trainingen verzorgd, trainingen ontwikkeld.
De rode draad daarin was altijd empowerment. Dat was eigenlijk het woord, het toverwoord bijna. Omdat heel veel groepen, vooral mannengroepen, vrouwengroepen, alleenstaande moeders, jonge moeders beter gezegd, Joyce altijd net dat stukje kon losweken bij die persoon om een volgende stap te maken in zijn of haar leven. En ik heb heel vaak met heel veel bewondering naar jou gekeken, hoe je toch in hele veel situaties mensen toch nog kon empoweren, die eigenlijk het niet meer zagen zitten. Een van de hele bijzondere dingen die ik altijd in jou heb gewaardeerd, in Joyce heb gewaardeerd, is dat zij, ondanks het feit dat het met haar soms minder ging, ook in financiële zin, dat ze altijd de ander heeft gesteund. Altijd. En iedereen die hier zit of niet hier zit, niet aanwezig is, die kan dat gewoon beamen. En dat is een van de hele mooie dingen in jou, die ik altijd, ik weet, het komt voort uit jouw geloof, het komt voort hoe je opgevoed bent, maar dat neemt niet weg dat je het ook moet kunnen doen. En dat heb je altijd gedaan. Dat is heel erg bewonderenswaardig. Los van Edeka heb je ook Benita Home opgericht. Benita vernoemd naar de tweede naam van jouw moeder. En die overigens volgens mij vandaag ook jarig is. Wauw. Van harte gefeliciteerd. Donja Iris, zoals ik haar noem. Benita Home opgericht als eigenlijk vanuit het ondersteunen van mensen die persoonlijke begeleiding nodig hadden. Helaas is dat niet het geworden wat je ervan gedroomd had. Met al die activiteiten die je hebt ondernomen de afgelopen jaar, was eigenlijk het geven van therapie, het geven van hulp, ondersteuning, jouw grootste kracht. En dat doe je nu. Dat doe je nu volop. Tuurlijk, je bent en blijft een ondernemer, want dit is ook ondernemerschap, waar we nu zijn. Maar los van het ondernemerschap heb jij altijd in jouw leven de ander altijd ondersteund. En het werken als therapeut, wat je dus nu doet, daar zit jouw grootste kracht. En ik denk dat je nu daar alleen maar veel liefde uithaalt. Als ik jou bel of app en steeds hoor van welke resultaten je bereikt hebt. En vooral niet omdat jij het voor elkaar hebt gekregen, maar dat je de ander in actie hebt gebracht om zelf die verbetering, die zelf het andere perspectief in zijn en haar leven weet te bereiken. We zijn hier in een heel bijzonder museum. We zijn in het Mauritshuis en zoals jullie weten is het Mauritshuis een museum waar ook heel veel van onze voorouders, voorvaderen, voormoederen, voorouders tentoongesteld worden. En één ding heb jij gemeen en dat is veerkracht. Niet zo vreemd als vrouw geboren en getogen op Curaçao. Een eiland, een land die heel veel vrouwelijke minister-presidenten voortgebracht heeft. En zo zie ik jou ook. Als een vrouw die het voorbeeld is voor velen. En ik wens je heel veel succes en vooral plezier in het leven. Ga je goed. Dankjewel, Boris Dumfries, voor deze mooie woorden. Onze volgende spreker voor vanavond, de heer Glenn Helberg. Applaus en klippen doen. Wil je hier laten? Zo. Mag ik minder in de zon staan? Maar Joyce. Joyce? Joyce deze weg. Oh. Nee, door. Als ik het toch heb.
Boris, wat een mooie woorden heb je gesproken. En je eindigt met het feit dat Joyce een voorbeeld is voor veel vrouwen. En misschien ook voor mannen. Hè? Volgens Naïm. Ja, Naïm, dat heb jij gezegd. Beetje lager? Nee, dit is wel oké. Ja. Nee, dankjewel. Wacht even, Naïm. Is er al een foto van mij en Naïm gemaakt? Als je weet, en eigenlijk vind ik, als ik een foto maak met Naïm, mag ik met Jair op de foto? Jair, kom even. Ja, dat ben ik, hè. Het was niet iets geïmproviseerd, ik nu met Joyce. Ja, jij zei het al, Boris. Voor deze twee kinderen, ik krijg er een beetje tranen van hun ogen. Ik weet dat jullie het moeilijk kregen met toen de scheiding kwam. Toen heeft mama echt alles opgepakt voor jullie. En ik weet dat ze dat fantastisch gedaan hebben. En ik weet, ik ken mama heel goed. En zoals we zien, dit heeft ze vandaag weer georganiseerd. En mama is iemand die veel van zichzelf vraagt. Dat staat ook hier. Ze vraagt veel van zichzelf. En doordat jij zo ondernemend bent, George, in alles wat je voor je kinderen doet, zie je ook hoeveel je van hun vraagt. En als je voor je kinderen iets vraagt, betekent het dat aan de ene kant ze heel sterk kunnen worden. En aan de andere kant ze ook dingen hebben waar ze aan moeten werken. En dat is niet erg, want we moeten er allemaal ergens aan moeten werken. Maar weet je wat het bijzondere is? Ik weet niet wat er in jouw leven speelt, niet wat er in jouw leven speelt. Maar op het moment dat jullie met mij omgaan, wordt mijn zenuwstelsel heel rustig. Want het enige wat ik altijd van jullie voel, is de liefde die mama en ik delen, dat ze dat aan jullie heeft overgedragen. En dan voor een psychiater. En dat is dan overgedragen. En op elke manier, elk moment, als jullie het woord oom Glenn uitspreken, dan smelt echt mijn hart. Joyce, dank je voor deze prachtige kinderen. En ik ben zo trots op je zegt dat het bij jou stopt. En dat je hun de kans geeft om te vliegen op die vleugels. En dat die eigen vleugels die jullie hebben, dat die heel ver mogen spreiden. En ik heb er ook belang bij, want ik weet niet waar jullie naartoe gaan. Maar als ik ouder ben en jullie ergens zijn, willen jullie misschien oom Glenn ook ontvangen. Dan heb ik ook een beetje lol nog in het leven. Een applaus voor hun. En mama, mag ik met jou even een foto samen met je? Dit is ja, het staat niet in het programma. Dank jullie wel, dank jullie wel. Joyce, ik ga even wat andere woorden gebruiken. Ja? Want we hebben Joyce en ik elkaar leren kennen. Nou. Joyce en ik hebben elkaar leren kennen. Hoe kan je als man voorbij een vrouw lopen die er zo prachtig uitziet, maar niet alleen dat, ook zo heerlijk ruikt? Joyce, net zei ze nog tegen me, ja, hoe we elkaar ontmoet, door de zintuigen. Joyce ruikt altijd lekker. Al moet ik, bijvoorbeeld, is er iets waarvan ik zou zeggen, Joyce zou je zoiets moeten doen. En een telefoon kan ik kritisch zijn, maar in jouw buurt, zoals je eruit ziet en ruikt, smelt ik altijd. Ik vind dat gewoon een kracht, een kracht. En zoals je nu weer hier naartoe komt lopen, zo prachtig. Ja, dan kan ik alleen maar genieten van hoe mooi je bent. En de woorden die ik heb opgeschreven, dat zijn woorden waar ik jouw naam bij gebruikt heb. Hè? Ik begin met de J. En terwijl ik een beetje schreef, dacht ik, en daarmee eindigen de woorden van Boris. Eigenlijk is het een ode aan jou, maar tegelijkertijd een ode aan de vrouw. En eigenlijk ook een ode aan je moeder, die vandaag jarig is. Een vrouw waarvan ik hoor hoeveel liefde je voelt. Je hebt ook verteld in het verhaal aan het begin wat je levensloop was.
en hoeveel lessen je daaruit geleerd hebt. En dat gaan we dus lezen bekijken. We gaan lezen tot in Shiri wat Joyce heeft gemaakt. Heb ik het goed? Helemaal. Oké. Dus misschien als we dat lezen, is misschien ook een boek wat we moeten gebruiken, bijvoorbeeld op plekken van onderwijs, waar we mensen kunnen leren van hier gaan mensen doorheen en die kunnen dan op een gegeven moment zeggen, hier stopt het. We gaan niet door met datgene wat er gebeurd is, want jij vertelt een verhaal waar het niet alleen over jou gaat, maar het gaat over de vrouw. Het gaat over de Afrikaanse vrouw. Het gaat over de Afro-Caribische vrouw, die uiteindelijk in een wereld terechtkomt, geboren wordt, zoals je net zei, waarbij je moeder ervoor moest vechten om die liefde, die verbinding met jou te behouden, om jou op deze wereld neer te zetten. Die wereld waarin een deel van haar zenuwstelsel en het zenuwstelsel van de voorouders in jou terechtgekomen zijn. En dat jij zegt, de chronische stress die er is geweest, waar mijn moeder en mijn voorouders mee te maken hadden, ik voel het. Ik merk ook in de opvoeding dat het aanwezig is, die chronische stress. Maar ik ga het doorbreken. Ik ben op deze wereld gekomen en ik heb het licht gezien. En al wordt het donker in mijn bestaan, ik zal altijd ervoor zorgen dat ik dat licht blijf zien. En je nodigt iedereen hier uit, hoe moeilijk ze het ook hebben, nu, misschien in de toekomst. Maar blijf het licht zien, sta weer op en als je opstaat, ga altijd maar door met jezelf te verbeteren. Is dat je bedoeling? Oké. Joyce, dank je alvast, al hebben we de inhoud nog niet. Dank je alvast voor dit boek, wat je geschreven hebt, wat veel mensen blij gaan maken. Ja? En dan ga ik ook nog iets opnoemen wat ik geschreven heb. Hè? Dat heb ik ook nog gedaan. Niet vanochtend. Ah wel. Want ik denk dat velen met jou het fenomeen kennen dat je op het laatst iets doet. Als psychiater heb ik daar verklaringen voor. Hè? En het gaat ook over het feit dat we dit fenomeen heel veel zien. Maar we zien ook heel veel in onze gemeenschappen. En die verklaringen die ik daarvoor heb, die zijn natuurlijk gaan over mijn vak. Maar wat het betekent is, als we dingen uitstellen, aan de ene kant geeft het je soms het gevoel dat je denkt van, ik ga het niet redden. Maar je zegt, ik heb geleerd dat ik onder druk heel veel kan presteren. En wat weten we? Diamanten hebben heel veel druk. En wat ontstaat er uiteindelijk? Een diamant. En wat ik wil, is dat iedereen die de geschiedenis kent van ons, onze Afro-Caribische geschiedenis, onze Afrikaanse geschiedenis, dat iedereen voelt dat ze diamanten zijn. Wat er ook is, hoeveel druk je ook ervaart, uiteindelijk is het resultaat dat we met z'n allen diamanten mogen zijn. En ik ga nu naar Joyce. Maar nu hadden we even snel, even de heren hier, iemand die snel als goed kan zien, notities moeten hebben. Notities. Oh ja, dankjewel. Zolang Aurelos daarna Mauritshuis daarna. De J. Joyce Quidama. Juist in tijden waarin velen moe worden van de zwaarte van geschiedenis, blijft Joyce bewegen als water dat weigert stil te vallen. Ze draagt verhalen van over zee in haar stem. Verhalen van schepen, verlies, stilte, overleving, maar ook van vrouwen die bleven zingen, terwijl de wereld hen probeerde te breken. Zij weet, het lichaam herinnert wat geschiedenis niet altijd erkent. En daarom kiest zij niet voor bitterheid. En daarom kiest zij niet voor bitterheid. Woorden worden door haar gezien met aandacht, met trouw en nabijheid. Zo ziet zij de mensen. Zelfs wanneer zij de wereld probeert te dragen, en ook ik mocht mij gezien voelen door haar. Zij kon mij zien, zij kon de anderen zien, zij kon dragen en zij weet dat. Want ze wil heling. Oh,
Onder haar handen wordt kennis nooit iets kouds of afstandelijks. Alles wat zij leest, hoort, leert of begrijpt, wordt onmiddellijk een brug voor haar gemeenschap. Hoe kunnen gezinnen sterker worden, vraagt ze zich af. Hoe kunnen kinderen veiliger opgroeien? Hoe kunnen mensen weer voelen dat zij ertoe doen? Joyce denkt niet alleen na over verandering, zij organiseert haar leven eromheen. De Y in Joyce, years van koloniale ontworteling en slavernij. Die hebben diepe sporen nagelaten in Caribische gemeenschappen. Maar Joyce kijkt niet weg voor die pijn. Zij durft te benoemen wat generaties lang verzwegen werd. De vermoeidheid, de overlevingsdrang, de scheuren in familiesystemen, de stilte rondom verdriet. En toch blijft zij geloven in herstel. Waar ben ik? Toch blijft zij geloven in herstel. Niet oppervlakkig, maar diep. Van mens tot mens. Die C van Joyce, creativiteit, stroomt door haar heen als een levendige rivier. Mijn hemel, wat heb ik allemaal in ethica gezien, wat jij hebt. Ik dacht, hoe kom je erop als we trainingen gingen doen? Ik was gewoon jaloers op dat talent van jou. En met die mooie creativiteit hoe je de mensen bereikte. Niet alleen maar met woorden, maar de spullen die je maakte, de spullen die je bracht. Het was één groot plezier, dat hard werken met jou. Niet alleen in je woorden, ideeën of je projecten, maar op de manier waarop jij dan de mensen samenbracht. Joyce ziet mogelijkheden waar anderen die niet zien. Ze maakt ruimte voor gesprekken die generaties lang al hadden moeten gevoerd worden. Ze bouwt aan opvoeding, gemeenschappen, Joyce bouwt aan bewustzijn. Alsof ze voortdurend een tuin aan het verzorgen is. Een tuin waarin ze aan het verzorgen is, waarin iedereen opnieuw mag leren, mag groeien. Die E, elke keer als het leven haar liet struikelen, bleef opstaan. Dit is misschien haar grootste kracht. Niet dat ze nooit viel, maar dat ze zich nooit liet definiëren door die val. Joyce kent de kunst van doorgaan, zonder haar zachtheid te verliezen. Doorzetten zonder hard te worden. Dat is een kunst. Dat is zeldzaam. Maar soms, Joyce, wil je zoveel dragen. Joyce wil zoveel dragen dat haar schouders vergeten dat ook zij mogen rusten. Zoals zoveel sterke Caribische vrouwen heeft zij geleerd om door te gaan. Om pijn om te zetten in zorg voor anderen. Dat is zo een eigenschap van al die Caribische vrouwen die zichzelf sterk noemen. Voor mij betekent het, als vrouwen zich sterk noemen, dat niet zelden ze zelf niet die aandacht hebben gekregen die ze nodig hebben. Dat ze niet die kracht die ze van een ander zouden moeten krijgen, dat ze erop mochten leunen. Maar dat ze het steeds maar weer uit zichzelf halen. En vrouwen, terwijl je zegt, ik ga door Joyce, dan zeg je één ding. Die sterke vrouw die je bent, ik wil dat er schouders zijn waarop je kunt leunen en waar je kunt voelen dat je ook niet kwetsbaar bent, maar kwetsen, plekken waar het zacht mag zijn, ook voor jezelf, waar het niet hard hoeft te zijn, want je bent zacht voor jezelf. Je gaat maar door. Wat je veel brengt. Oh, heb je weer nodig? Heb je weer nodig? Oh my god. Waar ben ik? Mijn verhaal is niet geschreven. Ik ben uit mijn notities. Zie je wat vrouwen doen? Ze sturen je altijd. Als man hoef je maar even te zeggen, kan ik niet? Daar zijn ze. Ik was bij
Oh, yeah. Joyce Kudama. Okay, yes. Yeah, Zij okay. in de bordeauxrood. Zij is Joyce Kudama. Oh ja, hier. Ja, waarin iedereen opnieuw mag leren. Elke keer als het leven haar liet struikelen, bleef ze opstaan. Dit is misschien haar grootste kracht. Niet dat ze nooit viel, dat heb ik u net verteld. Joyce kent de kunst van doorgaan, zonder haar zachtheid te verliezen voor anderen. En nu wil ik ook dat zij die zachtheid voor zichzelf voelt. Doorzetten zonder hard te worden. Soms, Joyce, draag je zoveel, heb ik net gezegd. Zoals zoveel sterkte vrouwen. En juist daarom hoop ik dat jij jezelf die zachtheid geeft. Die jij zo vanzelfsprekend geeft aan een ander. En je mag ook minder van jezelf eisen. Dat mag. En Joyce, ook jij hebt niet altijd die dragende kracht. Ik heb het al gezegd. Je mag leunen, je mag ademen. En wat ik net in het begin zei, je kinderen staan centraal in je hart. Dat vind ik weer wat ding gekomen. Je kinderen staan centraal in je hart. Ik wilde uitprinten, ik dacht ik doe modern. Want ik deed wat Joyce net deed. Dat wil ik voorkomen. Want Joyce, ik ga ouderwets doen. De lips zijn sealed, hè? Kinderen. Kinderen, blijf je staan. Kinderen staan centraal in haar hart. Jair en Meir dragen haar liefde als een warme kompas met zich mee. Maar haar zorg bereikt verder dan alleen haar en haar eigen huis. Ook haar moeder, familie en dierbaren. Daar blijft ze naar luisteren. Ze luistert naar de mensen dichtbij haar met zorg, aandacht. En die stille vorm van liefde. Ja, dat is het. Ja. Maar weet je. Schrijf zo? Bon. Schrijf maar. Schrijf maar. Ja, maar schrijf. Wat heeft zij toch veel ondernomen? Steeds opnieuw gericht op gezinnen, opvoeding, verbinding en bewustwording. Niet voor applaus, niet voor status, maar omdat zij begreep dat een gemeenschap alleen kan helen waar de mensen zich weer veilig voelen, in relatie tot elkaar. In haar leeft urgentie, geen paniek, maar een helder weten dat het tijd is. Dat we niet langer kunnen wachten met heling, erkenning en verandering. Dat gemeenschappen ondersteuning nodig hebben. Dat kinderen veiligheid nodig hebben. Dat volwassenen eindelijk mogen uitademen. Daarom schreef zij dit boek, 5 voor 12. Niet als een theoretisch werk alleen, maar als een oproep, een klokslag van bewustwording. Een stem die zegt, kijk naar wat er met mensen gebeurt. Kijk naar gezinnen, kijk naar de generaties. Kijk naar wat nog steeds doorwerkt. Als iemand, Kudama, als iemand laat zien dat liefde en strijd samen kunnen bestaan, dan ben jij het, Joyce. Sterk en zacht tegelijk. Ondernemend en zorgzaam. Geworteld in geschiedenis. Waar waren we? Geworteld in geschiedenis? Maar altijd gericht op toekomst. En misschien is dat haar grootste nalatenschap. Dat zij mensen eraan herinnert dat heling mogelijk is, zelfs na eeuwen van breuk. Dankjewel. Doe heel veel applaus op. Glenn Helder. Nou, dames en heren, we zijn een klein beetje over onze tijd. Maar allemaal heel belangrijk wordt hier allemaal verteld wordt. Op die voordrachten naar Joyce natuurlijk. Ik wil het volgende persoon naar voren roepen. Hanny Schonderwood. Hanny Schonderwood, ik weet niet als die in de zaal is. Nee, die is er niet. Oké. Dan gaan we verder. Chandarella Kokhuis. Chandarella Kokhuis is de volgende spreekster. Ik wil pas vragen aan Charmelien om alvast klaar te gaan staan.
Ben ik zo goed te verstaan? Ja. Ja. Ik vind het heel spannend. Toen Joyce mij vroeg om hier iets te vertellen over mijn persoonlijke groei, mag u misschien iets lager? Toen Joyce mij vroeg om hier iets te vertellen over mijn persoonlijke groei, dacht ik eerst, oh, dat ga ik niet doen. Dat durf ik niet. En aan de andere kant dacht ik, waar ga ik eigenlijk beginnen? Want als ik eerlijk ben, heb ik het gevoel gehad dat mijn leven altijd in beweging is geweest. Alsof ik al heel jong leerde dat stilstaan geen optie was. Mijn moeder moest rondkomen met bijna niks, terwijl ze ook ziek was. Dus al jong nam ik veel verantwoordelijkheid. Ik deed boodschappen, kookte meerdere dagen in de week en dacht vooral vooruit. Niet aan later, maar echt al aan morgen. Hoe gaan we dat doen? Hoe gaat morgen eruit zien? Ik was nooit onzeker over wie ik was, maar wel over de toekomst. En ergens neem ik dat mee in alles wat ik later heb gedaan. Toen ik 16 was, werd ik moeder van mijn eerste dochter. En het eerste wat ik dacht, is mijn kind krijgt elk jaar een kinderfeestje. Koste wat het kost. Dat klinkt misschien klein, maar voor mij betekende dat alles. Ik wilde haar geven wat ik zelf had gemist. Alleen zat ik toen niet in een gezonde relatie. Vanaf mijn 18e werkte ik fulltime, had geen opleiding afgerond en ging maar door. Ik werkte, hij zat thuis en de problemen werden alleen maar groter en groter. Uiteindelijk bleken er zelfs schulden op mijn naam te staan, waar ik niks van wist. Maar toch bleef ik. Niet omdat het goed was, maar omdat ik vooral bezig was met het beeld naar buiten. Ik wilde niet dat mensen zouden zeggen, zie je wel, tienermoeder. Zie je wel, alleenstaande moeder. Tot ik besefte, ik kan blijven leven voor de mening van anderen, of ik kan kiezen voor mezelf en voor mijn dochter. Ergens daarna leerde ik mijn man kennen, op de markt. Hij verkocht groente en fruit. Hij is 20 jaar ouder dan ik. Nou, je denkt het al. Ook daar had iedereen weer een mening over. En weer kwam die twijfel. Wat zullen mensen nu weer van mij denken? Maar wat sterker was dan die twijfel, was het gevoel dat ik bij hem rust. Gewoon mezelf kunnen zijn. Ik zeg altijd, ik ben gas en hij is rem. Niet omdat hij mij tegenhoudt, maar omdat ik altijd aansta en altijd bezig ben met vooruitgaan, meer werken, meer regelen, meer zekerheid ophouden, als zo stilstaand automatisch betekent dat alles weer mis kan gaan. En bij hem merkte ik pas hoe moeilijk ik rust eigenlijk vond. Want zelfs toen het leven beter werd, bleef ergens diep van binnen de angst zitten om terug te vallen. Ik maakte mijn opleiding versneld af, ging werken in de zorg, ontdekte nieuwe hobby's, bouwde stap voor stap aan het leven waar ik vroeger alleen maar van hoopte. Maar de onrust verdween niet. Ik kreeg paniekaanvallen op momenten dat ik dacht dat niet alleen ik, maar wij stilstonden. Alsof onze waarde afhing van blijven bewegen, van doelen behalen, van groeien. De paniek is er nog steeds soms. Alleen weet ik nu beter waar het vandaan komt. Ik heb geleerd dat ik erover mag praten, in plaats van alleen alles te dragen. En dat is ook waarom de titel... Ik doe het nu ook. En dat is waarom de titel van Joyce haar boek mij zo raakt. 5 voor 12 is nog geen 12 uur. Want soms leven we alsof alles nu moet. Alsof we achterlopen op alles. Achterlopen als we even stilstaan. Maar misschien zit groei niet alleen in doorgaan. Misschien zit groei ook in kunnen genieten van waar je nu al staat. In ademhalen, in rust, in dankbaarheid terwijl je nog onderweg bent. En misschien is dat wel de grootste les voor mij geweest. Niet dat ik nooit meer zal vallen, maar dat ik altijd weer zal opstaan. Ik ben trots op mijn doorzettingsvermogen, op het feit dat ik ben blijven vechten voor een beter leven, voor mijn kinderen, maar uiteindelijk ook voor mezelf. Maar ik ben er nog niet. Ik blijf leren, ik blijf groeien, ik blijf zoeken naar balans tussen doorgaan en gewoon leven met het moment. Je hoeft niet alles vandaag opgelost te hebben, want 5 voor 12 is nog steeds geen 12 uur. Dank u wel. Dankjewel Sanderella, dankjewel voor het delen van je verhaal. En zo hebben we ook, iedereen hier in de zaal heeft ook zijn eigen verhaal. En zojuist vertel ik net in het interview, begin maar alvast met je eigen boek schrijven. En dan komen we achter wat de kracht, de veerkracht is. En zo hebben we allemaal onze eigen verhaal. We gaan naar het volgende. We gaan met, zoals Joyce het wil, naar een gebed. En daarbij wil ik naar voren halen Charmelien Eugenia.
iedereen die ik vandaag hier heb uitgenodigd, heeft een verhaal. Het is niet voor niks gekozen. En daarom onze sterke vrouw, Sharon. God zegen iedereen. Geliefde vrienden en familie, welkom. Wat een bijzondere tijd om hier vandaag samen te zijn bij deze presentatie van deze boek. 11:55 is nog geen 12 uur van mevrouw Joyce Quidama. Alleen de titel nodigt ons uit voor reflectie. Het roept de vragen op. Het prikkelt de voorbeelden of herinnert ons eigenlijk dat tijd, betekenis, leven echt geen logische verloop is, zoals always wij dat verwachten. We leven in een wereld waar dat wij alles zo strak gepland willen. Het is de tijd, de schema, verwachtingen, alles moet eigenlijk voor ons kloppen. Maar dit boek eigenlijk wil ons juist zeggen dat niet alles gaat altijd volgens onze eigen kader. En 5:12, wij allemaal kennen dat als de eindpunt eigenlijk. Als een call om te remmen, om te stoppen, om even te wachten en te weten dat het is bijna tijd. Maar nog geen 12 uur zegt ons eigenlijk dat er is hoop, er is ruimte en er is tijd voor verandering. Dus wat dit boek eigenlijk voor mij bijzonder maakt, is eigenlijk niet alleen maar de woorden of de titel, maar het is de schrijfster. Een schrijver is iemand die zich blootstelt. Is iemand die eigenlijk haar gedachten, gevoelens en ervaren wil doorgeven of naar iemand laten weten hoe zij op dat moment voelde. En voor mij is het iets moeilijks, maar toch heeft Joyce dat gedaan. Die woorden komen uit en nu moeten wij die gaan ontvangen. Dus misschien praat dit boek over iets persoonlijks, of het praat over herinneringen van situaties dat zij heeft meegemaakt, of het beseffen eigenlijk voor ons allemaal dat het is nooit te laat. Er is nog tijd. En dit boek geeft ons de ruimte eigenlijk om te gaan denken over al die situaties dat wij hebben meegemaakt en er is tijd voor ons ook. Dat is de kracht eigenlijk van een boek. Voordat we gaan bidden, Joyce, ik wil u iets laten weten. Om 5:50 heb je mij, vandaag in de ochtend om 5:50, heb je mij een app gestuurd. Wil je weten wat ik op die moment was aan het doen? Ik was aan het bidden voor dit event. En toen ik in intimiteit met God was, had ik God eigenlijk een vraag gesteld, maar toch iets voor jou gevraagd. Ik weet dat we zijn sterke vrouwen. Ik weet dat we hebben echt door, sorry, I speak English, okay, so I do my best. Ik weet dat we proberen altijd heel sterk te zijn. Maar op die moment toen ik bezig was met God, had ik God eigenlijk gevraagd, als het tijd is dat je een goede man mag krijgen. Ja, ik zei, het is echt tijd. She deserves it. I'm gonna change in English so I can speak my heart. I really believe that you deserve a good man. You deserve a good life. Because of the woman you are and all the things that you have gone through, I believe that this is the time that God has set you apart for a certain time like this. And I decree and declare that the way that my prayer went this morning, that God will give you an exceptional husband, one who can hold your hands, one who can carry you, even when you're going through trials, someone you can lean on, someone who can love you, and someone who can hug you. I prophesy that after today,
God will release your husband for you, and you will enjoy that man. The time of grieving, the time of sadness, the time of pain is over. It's time for abundance, it's time for happiness, and surely it's time for love. God bless you. Let's pray. Kunnen we opstaan? Oké, we gaan terug in Nederlands, oké? And we pray. Lift up your hands. Handen omhoog. Heere, bron van wijsheid en inspiratie. We danken u voor dit moment. Voor het samenkomst van het werk van vandaag en die we gaan presenteren. We bidden voor dit boek. 11:55 is nog geen 12 uur. Dat het niet alleen gelezen zal worden, maar ook gevoeld. Dat de woorden die erin staan harten mogen raken, gedachten mogen openen en mensen dichter bij zichzelf mogen brengen. Wij zegenen Joyce Quidama. Geef haar kracht en inspiratie, God. En vrede in alles wat ze zal creëren. Dat ze mag blijven groeien in haar talenten en anderen mag blijven inspireren. We bidden voor iedere lezer van dit boek. Dat ze deze woorden erkennen mogen vinden. Dat ze hoop kunnen krijgen. Dat ze kunnen ontvangen de richting die ze nodig hebben. Heren, help ons te begrijpen wat er in deze boek staat. Maar ook dat 5:12 is nog geen einde. Dat er altijd ruimte is voor genade. Dat er altijd ruimte is voor ervaringen die we mee moeten maken. Maar dat er altijd ruimte is om te genezen en om verder te gaan. We zegen deze boek en deze bijeenkomst in de naam van Jezus. Amen. God bless you. Dankjewel, Shabeline, voor je gebed en inzegening van het boek. En dan gaan we over. Are you ready? Wil je wat zeggen? Ja. Ik voel, en het is ook een kindje. En ik dacht, ik wil een madrina voor mijn kindje. Een madrina is een peetmoeder. Maar ja, kan de peetmoeder goed voor mijn kindje zorgen? Wat zijn de kwaliteiten van die peetmoeder? Toen kwam ik op iemand die ook zoveel mee heeft gemaakt. Vallen, opstaan. En als ik klaar ben met mijn therapie geven en ik zit gewoon voor mijn televisie, dan zie ik iemand stralen. Ik zeg, yes, die madrina wil ik hebben. Een applaus voor die peetmoeder, Patty Brandt. Het is zo moeilijk om hier te staan, want de eer is eigenlijk te groot om hier duidelijk te maken hoe ik vereerd ben door jou. Iedereen heeft zoveel mooie dingen gezegd vandaag, maar ik herken me ook in zoveel. En ik dacht, ik ga het helemaal voorbereiden, ik ga boeken lezen, ik ga weten wat ik hier ga zeggen. Maar ik weet eigenlijk niet meer wat ik moet zeggen, omdat jij het allemaal al gezegd hebt. Het enige wat ik je wil meegeven is liefde. Nog meer liefde, want je verdient het zo erg. En het enige wat ik je wil vertellen is, kijk, hier staat jouw madrina, 71 jaar. En ik sta er nog steeds. En ik heb het allemaal meegemaakt. Van faillissement tot de verkeerde man.
niet misschien hetzelfde als dat jullie het mee hebben gemaakt. Ik heb vandaag met je dochter toevallig gesproken. En ik dacht, ja, als je zulke kinderen kunt afleveren, dan heb je iets zo goed gedaan, Joyce. En het is echt, het is 5:12, maar inderdaad, laat het van die schouders afgaan. Luister naar Glenn. Hij die improviseert, die lekker modern wil doen en toch maar lekker ouderwets wil blijven. Het is gewoon fantastisch om te zien en in jullie omgeving te mogen zijn. Ik ga dit boek heel erg promoten voor je, want ik voel me in jullie armen gesloten, vooral in de jouwe. Ik wil er even bij zeggen, als je geen man kan vinden, geef niet hoor. Steun het mij. Maar beide zijn niet nodig. Behalve als ik een code moet onthouden. Dan doe ik ook. Kom hier, want zo modern ben ik niet meer. Ik ga voor jou zorgen dat, hoe goed ik kan, dat vele mensen dit boek zullen lezen. Want eigenlijk wil je iedereen behoeden voor wat er in dit boek omschreven wordt. Dat zal niet kunnen. Maar je kan ze wel inspireren door te zeggen, het maakt niet uit dat het je allemaal overkomt. Want er is nog hoop. Er is altijd hoop. Het wordt nooit zo donker of het wordt een keer weer licht. Je moet alleen even het knopje vinden. Dat is het. Toch? En inderdaad, ik wou aan jou zeggen, heel erg veel dank voor de inspiratie die ik vandaag heb mogen opdoen. En ik weet dus zeker dat dit het begin is van iets nieuws voor jou. En dan zal het geen nieuwe man zijn. Maar ik zie hier naast mij wel een nieuwe empowerment vrouw voor een soort nieuwe Oprah. Durf ik bijna niet te zeggen. Maar vrouw, give it to us. Echt waar. Empowerment is the word. Ik ben heel erg trots op je en heel erg blij dat ik hier vandaag bij heb mogen zijn. En ik zal als de beste madrina voor jouw boek gaan zorgen. Een applaus voor Becky. Becky, ik moet je wel wat verklappen. Mijn zoon is 30. 28 jaar geleden vloog je van Bonaire naar Curaçao. En je hebt mijn zoon in armen gehad. Dus je bent 2 keer madrina geweest. Wat lief, wat heerlijk. Hoe het nog steeds. Ja. Je mag nog steeds mee naar huis. Dankjewel. Nou, een applaus, Betty Bluis, madrina van het boek. 5:12 is nog geen 12 uur. Nou, zo zijn we een klein beetje gekomen tot het einde van het programma. Komt nog bij. En dan hebben we nu. Ja, hebben we nu. Nou, het was een heerlijke dag zo. Ja, toch? Het was een topdag. Ja, echt. Nou, we gaan het ook mooi afsluiten. Zometeen liggen natuurlijk de exemplaren, de soft cover ligt daarachter in de lans. Die krijgen ook gelijk gesigneerd, toch? Het is al gesigneerd, kijk. Het voorwerk is al gedaan. En die kunnen natuurlijk ook bestellen voor de limited edition van de hardcover. Zeg ik het goed? En dat kun je ook allemaal doen. Ja, dat kunnen we allemaal straks doen. Maar we gaan het gezellig afsluiten. Ja? Zeker. Ik wil naar voren roepen. Nou, trouwens, als het goed is hebben jullie een filmpje. Is er een filmpje? Oh, mag niet gezellig afsluiten. Is er een filmpje? Lieve mensen, ik heb dit boek geschreven met liefde, met pijn, met groei en met alles wat ik in me heb. En wat ik in dit boek zeg, is wat ik vandaag ook leef. Ik vertrouw het proces. Zelfs op dit moment, om 5:12 is nog geen 12 uur. Vandaag ontvangen jullie de softcover versie. En
precies bedoeld is, krijgen jullie over een paar weken bij post toegestuurd. Dank jullie wel dat jullie er zijn. Het zegt meer dan woorden. En tegen mezelf zeg ik, there's a miracle with my name on it. Now me go laugh first. Now me go still laugh last. Are you ready? Hey, hey. Somebody, everybody, let's go. Let's go. Somebody, your testimony, don't make to back you are getting on my time. All things are okay, tomorrow we will be better. Giving the praise now, there's a miracle that's showing. There's a miracle, there's a miracle, there's a miracle in the name of Jesus. There's a miracle, there's a miracle. There's a miracle in my name, oh, yes. There's a miracle. There's a miracle. There's a miracle. There's a miracle in my name, oh, yes. There's a miracle. There's a miracle. There's a miracle in my name, oh, yes. My people love first. My people still love first. I know go something. Now your mercy showed us. I know it's gonna last. Only the time I stand by. There's a miracle in my name, oh, it's me, oh. My people love first. My people still love first. I know so something. I know go something. Now your mercy showed us. I know it's gonna last. Only the time I stand by. There's a miracle in my name, oh, my people love first. My people still love first. I know so something. I know go something. Now your mercy showed us. It's gonna last. Only the time I stand by. That's a miracle in my name. That's a miracle. That's a miracle. That's a miracle in my name. That's a miracle. That's a miracle. That's a miracle in my name. That's a miracle. That's a miracle. That's a miracle. That's a miracle in my name. It's a miracle. It's a miracle. It's a miracle in my name. That's a miracle. That's a miracle. Say. It's a miracle. It's a miracle in my name. Lift your hands and say. That's a miracle. That's a miracle. That's a miracle inside me. Can you shout? Nou, een applaus voor danspaar Ignacia. Nou, Joyce. Por favor, laat het mensaje especial. Ik heb een hele lijst gemaakt, maar ik weet niet waar dat papier is. Eigenlijk moest ik dat telefoonnummer hebben. Iedereen die heeft gediend, willen jullie alsjeblieft naar voren, want ik heb een cadeautje. Jullie weten, Joyce is van de cadeautjes. Dus mijn team, kunnen jullie de gadgets meenemen voor mijn sprekers, voor mijn douches? Jaco. Tardi, buon tardi. Ci avevo telefono. Tardi, buon tardi. De dansers ook.
Mas solo su visual, vida que tú me mueras. Me lo voy a dar más. Mas ella corre, aunque me está cansada. Y no puedo solo, no me casco. Agua que llove, hoy te día que va a me cayó la bala, vontade. Eu chico, eu telefone. Tão pedindo uma guarda, tão pedindo para saber. Vontade. Eu chico, eu telefone. Não era que quiero llorar, baby, please, eu telefone. Mag ik met mijn telefoon? Ja, dankjewel. We kunnen zo gaan dansen, zingen. Zoals ik in de film had gezegd, ik neem geen genoegen met minder. Dus dat limited edition komt. Maar vandaag betaal je 27,88 en dan krijg je 2 boeken. En ik heb ook een affirmatiekaartspel ontwikkeld. Vandaag, ik blijf een entrepreneur, hè? Normaal is het 33,95, maar vandaag 25%. Kan je het voor €24 iets kopen. Ja? Ik wil Shermalien bedanken. Een applaus voor Shermalien. Ik wil mijn lieve dochter ook bedanken. André wat erin zit. Ik wil Glenn Helberg, mijn collega psychiater, vriend. Ik wil een groot applaus voor Patty Braart. Ik wil een applaus voor Chandarella, een sterke vrouw. Een applaus voor Boris Dumfries. Tegenwoordig zie ik hem niet. Want als ik jullie de achternaam alleen, dus dan weten jullie 1 en 1 is 3. Dus hij is alleen maar op voetbalveld en dergelijke. In het stadion. Oh, we gaan deftig doen, stadion. Alsjeblieft. Jeetje, Joyce, nog nog meer. Jezus, maar het begint ook Ik wil alle vrienden, familie feliciteren met jullie boek. Maar in die aller diepe dal heb ik 2 mensen middernacht gebeld. Ze hebben mij 10 keren helpen verhuizen. Ik stop. Wat ze allemaal hebben gedaan. Ik wil een applaus voor Lisa en Cedric Martina. Wil ik bedanken.
En we noemen elkaar Amore. En eigenlijk wil ik niet zeggen wat Cedric lust, maar jullie kunnen het voorstellen. Ik wil ook de team van 5 voor 12 nog geen 12 uur, Pascal, Hanni, Mileska, Anne, ja, maar er is één iemand die mij dag en nacht kon ik bellen, de logo, de branding, want ik verzin het allemaal, maar ik kan het niet. Ik wil graag Efwa naar voren roepen om haar te bedanken. En dit is met trots mijn affirmatiekaartspel. En Rarara, Efwa heeft het samen met Samantha ontworpen. Een applaus voor de dame die mijn branding doet. En zoals ik Patty met mijn boek heb getrouwd, jullie krijgen mijn officiële eerste kindje. Als ik wil ook geluid, muziek, de DJ's, applaus voor iedereen. En vooral, applaus voor jullie zelf, voor het geduld. Ik zou zeggen, ga wat drinken, ga wat eten. En ik had een lijst. En ik wil last but not least onze dagvoorzitter. Een fijn applaus voor onze dagvoorzitter. En dat is Joyce, hè? Isa! Cheers! Ja, mami, Glass de moment, prossima la tutta primitivo sceltera in kumbel. Ik zou zeggen, dansen, genieten. En iedereen krijgt een goodie bag. Marita so hot, yeah, I take off to one gana. Vos merecer. Debería Dios a aniversario celebrar. Vos merecer. De kracht in jou, hier leuk. Conversación antigua de lo que gusta de narices. Somos merecemos bailo. Una cara chineca, todita sola. Guarda, bestel digo, esos queridos que te dan. Tenemos cosas Ready, I take off the one,
cultural. Trata de estar, como de bom. Eu como quisiera contar, colocar a direita, marica surra, carita pica, tudo me dá então, colocar a direita, marica surra, carita pica, tudo me dá então. Eu vou merecer, vou merecer, vou merecer. Eu vou merecer, vou merecer, vou merecer. Eu vou merecer, vou merecer, vou merecer. Eu vou merecer, vou merecer, vou Danke, Filomena Lencho. Vamos, Danke. Danke, vamos a tour. Eso, queda pendiente. Pues 7 de junio, Pica Pica, de comedia. The Blue Way, Isla Mundo, 14 da tarde. Mas de Albuquerque fica a mim, a 35 euros. 5 eu acho, 5 só tenendo dentro da eso. Chico, dominando a Cabucara. Chorando. Essa que estava da tua esposa, já sobra. Também tem ainda, já domingo, outra. Pica Pica também tem. Diamond Plaza, Camila, era autêntico, tem, presente. Tony Sherman, presente. Melvin Lander, presente. Então, essa posta, me pica na dame tem. Domingo, aí tem de novo, Anasa, Mango, Papaya. Caixa do time. Queda pendiente. Então, aramoso, já domingo agora. E outro poder. Mas boa tarde, enjoy o momento. Desde domingo, eu sei. Oi, quanta curva. Daqui o bolso assim mira, outro pica pica corrida. Pica pica corrida, aqui não tem protocolo, não saca vivida. Pica pica corrida. Pica pica, pica pica. Pica pica corrida, aqui não tem protocolo, não saca vivida. Pica pica corrida. Me gusta salir a amanecer, beber y enloquecerse. Y cuando el día termine,